Wat? Ik wat? Ik Think of a mix, Rosalia. What? Ich fand nicht faszinierend, wie du dich bewegst, wann ich dich gucken mache, Mijn kappa het warm, werd hij goed als hij zo lekker wie karamelkreeg. Venster net ogen als compliceert. Nie bewegen, los, ganz los. Ich kann nicht mehr warten, also komm, mach, say ja. Gib mir ein Tutata, tutata. Think of a mix, Rosalia. Good and good. Tanta van het grrr, zei ja. Geef mir een